Ja, maar jongen. Hey, ik ren ook bij die snackbar. We hebben vorige week ook een snackje gewoon. Hast nog zin om wat net? Ja, als nou even wat knijterhudden en super vette pataten meenemen kerst, dat doe echt geweldig. Geweldig. Hartstikke leuk als just naar een video van de Friese Vlogger. Het is vanzelfs vreed. En dat betekent vanzelfs dat het snackje daar is. Oh. De dikke aansluiting of zo. Dan ben je verkeersregelaars. Nee, en dat is even een klein stukje terug. Ja. Ik ken de andere kant op. Oh, wacht even hoor. Wacht. Hey, fijne dag. Dankjewel. Ik ben wel heel aardig ermee, hè? Moet wel, hè? Ja. Wat je geeft, krijg je ook terug. Oké. Zeker in Leeuwarden. En als de mensen gehaast zijn, ja, proberen we wat om te bouwen. Probeer het verhaal wat anders te brengen. Dan krijgen de mensen veel meer plezier erin. Normaal doen we het met de handen, maar de mond is het allerbelangrijkste. En hoe kijken we de mensen aan? Recht in de ogen. Ja. Michel, weet je nou stierst? Mooie binnenstad. En doe je dit werk al lang dan? Nou, sinds een paar maanden, dus Je bent nog maar kijk. ja. Ik ga naar de andere kant. Ik ga die kant op. Oh, zo. Ja, nou. Ik wens je een goed weekend. Ja, jongen, geen succes hè, met het Dank u wel. verkeer hè? Hoi hoi. Hoi. Geweldig. Ja, eens even zien wat er deze week wordt. Want qua snackjes wist van het die ene keer is het piek. Vorige week hebben we toevallig zin om een snackje. En omdat er vlak bij ons nieuwe kantoor een snackkast hier waarvan we dachten van nou, dat heeft wel eens een muziekje. Maar even vooral duidelijkheid, het gaat om de snacktent die hier achter me zit, de snackpoint bij de Achmea Tour. Daar werd vorige week net al te best gesteld, maar de patat. We sturen de foto van deze patat op naar kenners. De kenners van de Facebookpagina De Snackerij. Daarop kregen we te jaren dat deze patat wil lieken als wie er 14 keer bakt. Daarop hebben we een tune gevonden die, weliswaar onherkenbaar en met een onherkenbare stem, er wat over vertellen wil, hoe zijn ervaring met deze snacks. Nou, ik vind dus dat de smaak van de patat komt pas echt los als het vanaf 14 keer frituur. En ja, dan is het echt een soort van hele lekker verse. En na 14 keer dan krijg je echt dat krokante, maar die krokante, maar die vetten, die staan in een bek haast. Heerlijk. Nou ja, ieder zou zijn mening. Ik vind gewoon een patat lekker wezen, maar misschien niet één keer bakt. En daarom geven we dus nou naar een oren patatzak daar. Zeker niet met de inkoop. Zo'n patat? Ja, dit is ook. Ja, mayonaise. Komt beter is dan de vorige week, dus hetzelfde afwaartje. Goede tijd. Goede tijd. Ja. Top Jan. Waarderen. Die patat is lekker. Nou, dit weer ter vergelijking van vorige week wel een heerlijke snack. Ja, het kent dus wel. Het kent dus toch. Geweldig.